En 10 années d'existence, le département Beaux-Arts Cinéma a mis en place les lignes directrices d'une programmation cinéma forte et spécifique qui attire un public nombreux, un public large, toutes générations confondues, un public de cinéphiles aussi et un public plus pointu, attiré par des expériences transversales et interdisciplinaires. Beaux-Arts Cinéma en chiffres, c'est 80 événements, plus de 150 projections de films, c'est plus de 42 000 spectateurs qui ont foulé le tapis rouge sur la dernière saison. Et c'est au total plus de 50 réalisateurs invités et au grand total, 80 invités sur notre saison. La Cinémathèque reste notre partenaire privilégié et principal. Cette saison 15-16 qui s'annonce et qui arrive n'est pas encore clôturée pour Beaux-Arts Cinéma, mais nous pouvons d'ores et déjà annoncer quelques grands et beaux noms. Wim van de Kebus a ouvert notre saison avec son premier film de long métrage Galloping Mind. Lui succèdent Anton Corbijn, Michael Haneke, Nuri Bilge Ceylan et Laszlo Nemes, ainsi que Artavas Pelechian, cinéaste arménien. À côté de ces événements ponctuels liés à l'actualité cinématographique, nous pouvons également mettre en évidence les Youfa Film Night, 3 soirées de ciné-concerts en septembre, le festival IU Series, un festival dédié aux séries TV et qui mettra en évidence les séries télévision européennes et mondiales sur 5 jours, un festival à destination du grand public et des professionnels. Le festival Beaux-Arts Cinema Days, créé en janvier 2015, se réitérera en janvier 2016. C'est notre festival, c'est un festival qui a pour idée de mettre en évidence tous des films que nous aimons, tous des films que nous avons glanés dans les différents festivals. Un festival qui mettra en évidence la particularité de Beaux-Arts Cinéma. Et je ne voudrais pas oublier, bien entendu, tous les événements que nous co-organisons avec tous les festivals de cinéma existants à Bruxelles, comme le B-Film Festival, comme le Brussels Short Film Festival, comme le festival Pink Screen, Off Screen et bien d'autres. En ce mois de septembre 2015, Beaux-Arts Musique inaugura sa 150e saison de concert à Bruxelles. À l'occasion de cette saison anniversaire, nous plaçons la ville au cœur de notre projet artistique. Bruxelles d'abord, mais aussi la cité au sens large. Nous serons à New York avec Dvorak, Rachmaninov et Bartók, à Londres avec Haydn, à Paris avec George Gershwin, à Hamburg avec Telemann et à Versailles avec Lully. Et puis bien sûr, nous sommes à Bruxelles avec Stravinsky, Prokofiev, Strauss, Rimsky-Korsakov et Grieg. Faire vibrer la ville d'aujourd'hui et le Palais des Beaux-Arts est notre ambition. Nous proposons une nouvelle série de portraits de musiciens. Le quatuor Eben, le contre-ténor Valer Zabadus, la violoncelliste Solga Betta, la pianiste Lisa Leonskaya et Philipp Herwege, qui nous offrent la première édition d'un nouveau festival consacré à Bach et son héritage. Le récital de Daniel Barenboim, 60 ans jour par jour après son premier concert à Bruxelles, sera un vrai feu d'artifice artistique. Quel artiste exceptionnel! Inspiré par un pianoforte de Franz Liszt, Barenboim a toujours cherché à combiner le son particulier d'un tel instrument avec la technique moderne d'un Steinway. Et le Belge Chris Mahne a construit pour lui un nouveau piano à queue révolutionnaire qui combine le meilleur d'hier et d'aujourd'hui. Une vraie première mondiale vous attend donc, car personne ici n'a jamais encore entendu cet instrument. Daniel Barenboim m'a dit qu'il est tombé amoureux de l'instrument. Une autre première mondiale sera le concert participatif avec de nombreux chœurs amateurs belges dans le cadre du Singing Brussels Celebration Weekend. L'échange entre amateurs et professionnels est, pour moi, une de nos grandes responsabilités sociales dans le futur.
Une commande pour une nouvelle œuvre vocale associant une dizaine de chœurs amateurs au célèbre ensemble Voces 8 culminera dans un sing-along dans la grande salle Henri Leboeuf le 4 juin 2016. À côté de grands noms, vous pouvez dès aujourd'hui découvrir la jeune génération des chefs d'orchestre et solistes de demain. Yannick Nicet-Seguin, Daniel Trifonov, Cornel Bernolet, pour seulement nommer quelques-uns. Les cycles qui leur ont consacrés sont les Rising Stars, une série de récitals de premiers lauréats de grands concours internationaux et les matinées des dimanches matins. L'inattendu vous attend pas seulement dans les concerts classiques, mais certainement aussi dans nos concerts de musique de monde, de jazz et d'électro. Peut-être y a-t-il davantage à découvrir ici que dans les genres que nous connaissons déjà à fond. Une soirée de performances musicales inattendues, des nouveaux formats de concerts et des situations d'écoute hors des sentiers battus. Tout cela contribue à ouvrir les frontières des genres et des disciplines. Une expérience à vivre au gré de nombreux espaces au Palais des Beaux-Arts avec des expérimentations électroniques et classiques, installations, vidéos, danse. Tout cela vous attend le 19 septembre à l'occasion de l'ouverture de la saison de notre Beaux-Arts Music Opening Night. Vorig seizoen hebben wij ingezet op het thema beeldvorming. U herinnert zich ongetwijfeld de tentoonstellingen Faces Now, Faces Then, Het Rijk van de Sultan. Allemaal tentoonstellingen die gingen over de identiteit van de andere, over onze relatie ten opzichte van de andere, over wie is die andere. Beeldvorming was ook de kracht van de visualisatie die we deze zomer hebben getoond in de tentoonstelling van Pascal Martin Taillou, waar verschillende vraagstukken, wereldvraagstukken, op een visuele, poëtische manier aan de kaak werden gesteld. Dit seizoen hebben we de toon reeds gezet met de sculpturale installatie die u heeft gezien aan onze gevel Search and Destroy, een werk van Mekitar Karabedian. Met de zin Search and Destroy werd eigenlijk de toon al meteen gezet voor ons komend seizoen, waar alles draait rond bevraging en avant-garde, de centrale thema's van het seizoen 2016. Search and Destroy vat eigenlijk samen waar het op aankomt. De soldaat, de kunstenaar, als eenzame persoon in de frontlinie die telkens weer alles in vraag stelt en telkens weer schoon schip wilt maken, telkens weer van vooraf aan wil beginnen. Op die manier beginnen wij onze tentoonstellingsprogrammering met een tentoonstelling omtrent de stijl en Theo van Doesburg. Theo van Doesburg werd bekend omdat hij het tijdschrift De Stijl oprichtte, wat opnieuw een bevraging was, het in vraag stellen van wat eraan vooraf ging, een nieuwe visie op de maatschappij. Van Doesburg had ook talloze samenwerkingsrelaties met andere kunstenaars, waaronder Mondriaan, Gerrit van Rietveld, en hij kwam met zijn nieuwe beelding, met een totaal nieuwe wereldvisie over esthetiek, maar ook over samenleven. Parallel aan de tentoonstelling over Theo van Doesburg zijn we een samenwerking aangegaan met niemand minder dan Daniel Buren. Hij gaat een tentoonstelling opstellen waarin hij zelf de keuze gaat maken van een aantal kunstenaars, vanuit de moderniteit tot en met vandaag. Dus hij selecteert kunstenaars als Cézanne, Picasso, Manet, om er maar enkele uit te noemen uit die periode, en gaat zo door tot en met vandaag met kunstenaars als Sadan Afif. Na onze lenteprogrammering gaan we over naar de zomer. En zoals om de 2 jaar is het in 2016 weer de beurt aan de Zomer van de Fotografie. Deze editie gaan we wijden aan de plek, aan de plaats, aan de stad, aan de wereld. En we gaan werken rond verschillende tentoonstellingen onder één gezamenlijke titel: Spaces, Places. Naast de Zomer van de Fotografie werken we samen met het Pushkin Museum in Moskou en met ZKM in Karlsruhe aan een bijzonder belangrijk project dat ook over een heel belangrijke avant-garde periode spreekt, namelijk de periode na de Tweede Wereldoorlog tussen 1945 en 1968, met als titel Trauma and Revival. De tentoonstelling focust op ontzettend veel kunstenaars die in die periode 45-68 enorm ontgoocheld waren. Er was een soort van defetisme
dat plaats had gevonden en men twijfelde enorm aan de humanistische gedachte. Het is ook meteen de geboorte van het existentieel gedachtegoed, maar ook de opkomst van de massamedia. En van daaruit ontstaan er ook talloze nieuwe kunststromingen. Ik heb het over de mediakunst, televisie die opkomt, videokunst, performance art, action art, de conceptuele kunst. Dus heel die tentoonstelling gaat heel die periode samenbrengen aan de hand van 150 kunstwerken. Wat belangrijk is aan deze tentoonstelling ook, is dat ze de culturele identiteit toont van het Europa op dat moment, zonder een grens te maken tussen Oost en West. Voor de herfst van 2016 gaan we verder op het thema van de avant-garde, blijft ons centrale thema, met een tentoonstelling over de oorlogsperiode 14-18. Uiteraard staat dat in het teken van de herdenking van de Grote Oorlog. Een tentoonstelling die we uitwerken met het Nationale Museum van Warschau. Opnieuw een tentoonstelling die gaat bevragen, die kunst van op het moment van die Eerste Wereldoorlog gaat proberen aan te tonen hoe de mentaliteiten veranderd werden en de impact dat die politieke evenementen hebben gehad op de kunstgeschiedenis. We gaan ons seizoen 2016 afsluiten met 2 andere fenomenale tentoonstellingsprojecten. Enerzijds werken we op een project met Japan, waar we gaan de Gutai-kunst naar voren gaan brengen. Opnieuw een avant-gardische stroming die pas de laatste decennia meer in de schijnwerpers is komen te staan, maar opnieuw daar een bevragende kunststroming. Dus we sluiten ons seizoen 2016 af met niets minder dan een tentoonstelling over Pablo Picasso. Het tentoonstellingsproject dat we ontwikkelen samen met het Musée Picasso in Parijs. Het vertrekpunt is de tentoonstelling die nu opengaat in de MoMA, Picasso Sculpture. Dus we gaan een tentoonstelling brengen over de sculpturen, het beeldhouwwerk van Picasso, van het begin van zijn carrière tot op het einde van zijn carrière. Maar we gaan er een extra dimensie aan geven door ze in dialoog te brengen met een aantal schilderijen. Dus 2016 staat voor ons volledig in het teken van de avant-garde in de meest brede zin van het woord. Zoek en vernietig, search and destroy, schoon schip maken, in vraag stellen, herbeginnen. Dat is ons seizoen voor 2016. U ziet waarschijnlijk de gelukkigste man van Beaux-Arts. U moet het zich voorstellen dat je in de gelegenheid bent om met zeer slimme mensen samen op café te gaan, samen met hen uren en nachten te praten over onderwerpen die ons allemaal aanbelangen. De wereldpolitiek, economie, geschiedenis, cultuur, kunst. Dit jaar hebben we bijvoorbeeld met Georgie Conrad door Brussel kunnen wandelen, met de vrouw van Piketty kunnen praten over de toekomst van de media. We zaten op de eerste rij bij Ban Ki-moon toen hij de wereld toesprak hier in Beaux-Arts. En zo zijn er ontelbare, ongelooflijke herinneringen aan het voorbije seizoen. Het mooie aan Beaux-Arts Agora is dat u dat natuurlijk allemaal zelf ook kunt meemaken. U kan onze gast zijn en oog in oog staan met de meest interessante denkers van deze tijd. Beaux-Arts Agora biedt een programmatie aan die aan de ene kant diepte toevoegt aan het programma van mijn collega's, muziek, theater, tentoonstellingen enzovoort, waarbij wij wetenschappers, economen, politici in gesprek laten gaan met kunstenaars. Want wij zijn ervan overtuigd dat kunstenaars een belangrijke bijdrage kunnen leveren tot het maatschappelijke debat van vandaag. En ook over onderwerpen waarvan wij soms denken dat ze niet zoveel van afweten. Daarnaast programmeert Agora samen met ontelbare partners, en jullie zijn hier in de zaal daar allemaal een voorbeeld van, allerlei lezingen, debatten, conferenties, waarbij wij heel de grote thema's niet uit de weg gaan. Belangrijk, en ik ga maar één voorbeeld noemen, in november hebben wij een hele week debatten en conferenties over Europa in Les Journées de Bruxelles, waarbij de toppolitici van Europa in gesprek zullen gaan over de belangrijkste problemen van vandaag. Wat wij doen, en dat is de unique selling proposition van Beaux-Arts Agora, is telkens daar interessante, relevante kunstenaars naast te zetten die mee dat gesprek aangaan. We hopen zo te kunnen bouwen aan een wereld waar we meer elkaar begrijpen en waar we naar oplossingen zoeken voor de problemen die ons vandaag allemaal kwellen.